Komt ie! Met de rollen kan zeggen voor extra is het wel. Maar naast het vliegen tot in mijn schoenen. Ik was zijn overbuurman, we hadden een uitdruk. En ja, ik dacht, ik stap zelf in mijn auto en ik zie zijn garagedeur open gaan. Ik zei, nou weet je wat, ik stap bij hem in. Dan zijn we met z'n tweeën op pad. En ik stap in zijn auto, onder de garagedeur door, nog niks gezien. Ik stap naast hem in. Ik zeg, oké, Arsène, rijden. Bleek zijn dochter erin te zetten. Ja, even geduld hoor. Mijn papa komt er zo aan. Ik moest alleen de auto buiten zetten. Nou, met het schuim op mijn mond zat ik te wachten tot Arsène natuurlijk klaar was, totdat hij helemaal uitdruk gereed was. En gelukkig konden we dan als laatste nog mee op uitdruk. Dat zijn allemaal dingen die maak je met Arsène gewoon mee. Goed zo. Lekker oefening. Het was een verrassing. Vorig jaar was ik 45 jaar in dienst. Dit jaar 46 jaar en ik had wel iets verwacht, maar dit had ik niet verwacht. Echt een hele leuke verrassing. Trek je dat bluspak nog wel eens aan na vandaag? Ja, ik ga een bluspak nog wel eens aantrekken. Ik blijf nog lesgeven, instructie geven voor technische hulpverlening. Ik ben nog ambassadeur brandveilig leven. Ik ben nog steeds jurylid van brandweerwedstrijden. Dus voorlopig kan ik er wel even vooruit.